Afro Samurai is gebaseerd op de gelijknamige Amerikaanse anime-serie. De mensen die deze serie kennen weten wat dit inhoudt. Vette hip-hop beats, dikke actie en Samuel L. Jackson die met een enorme afro Japanners doormidden hakt. Nou, prima concept om een game van te maken en dat is dan gebeurd. Of de game het niveau haalt van de serie is nog wel maar de vraag, omdat het spel behoorlijk last heeft van een aantal tekortkomingen. Het verhaal van Afro Samurai is vrij simpel. Zoals de naam al doet vermoeden gaat het over een samurai met een afro. Je bent zo'n beetje de stoerste kerel van Japan op één persoon na, Justice. Hoewel zijn naam anders doet vermoeden is deze kerel dus de number one badass van het land. Nou, om zover te komen heeft hij in het verleden de toenmalig nummer 1 verslagen. Nou, dit was Afro's vader en zijn nederlaag was nogal heftig. Afro stond er met zijn neus bovenop en heeft daar dus een trauma aan overgehouden. Ja, met andere woorden, Afro is boos en hij zint op wraak. Over het algemeen ziet de game er echt fantastisch uit. De makers hebben geprobeerd om de stijl van de serie in ere te houden en dat is ze echt wel goed gelukt. Door het gebruik van cel-shading krijgt de game een hele fijne look die prima past bij de oud-Japanse setting. De unieke stijl van de game is tevens ook een van de sterkste punten van het spel. Je kunt echt zien dat er zorg is besteed aan de textures, de omgevingen en vooral ook de personages. In principe is Afro Samurai gewoon een hack-and-slash game. Je gaat de levels af en alles wat je tegenkomt hak je in mootjes. Button bash je dus. Je hebt een knop voor een zware en een lichte aanval en eentje om mee te schoppen. Tijdens het vechten verdien je experience points die je weer nieuwe combo's opleveren. Combo's die je eigenlijk toch niet gebruikt, omdat het meestal volstaat door simpelweg op X en Y te rammen. Mocht het toch een keer lastig worden, dan kan je altijd gebruik maken van het focus systeem. Met één druk op de knop vertraag je het spel en kan je rustig bepalen welk deel van iemand je niet aanstaat. Een van de punten waar in ieder geval niet over te mekken valt is de soundtrack van de game. Normaal hoor je bij dit soort spellen alleen maar kabbelende beekjes, boomkikkers en panfluiten, maar dat is niet het geval hier. De makers hebben namelijk besloten om hip-hop te gebruiken. Ze hebben RZA van de Wu-Tang Clan gevraagd om wat tracks in elkaar te draaien. Tja, en de combinatie van hip-hop en zwaard hakken, het is even wennen, maar dat werkt erg goed. Het is echt heel erg gaaf. Het audiogedeelte van de game is sowieso goed verzorgd, want ook de voice acting is van een goed niveau. Afro zelf zegt eigenlijk niet zo heel veel, maar zijn alter ego die lult de oren van je kop. Did I wake you, motherfucker? Kijk, een hack-and-slash game is natuurlijk een hoop button-bashen, maar dat wil nog niet zeggen dat het niet leuk kan blijven. In Afro Samurai hebben ze er gewoon te weinig aan gedaan om eentonigheid te voorkomen. Om te beginnen zijn er gewoon te weinig verschillende tegenstanders. Het zijn min of meer allemaal dezelfde, maar dan met een andere outfit. Maar wat misschien nog wel erger is, is dat ze allemaal dezelfde locatie kiezen om je aan te vallen. Heb je dus net een groep vijanden verslagen, dan komt er op dezelfde locatie nog een groep en daarna nog een groep en daarna nog een groep. Wordt gewoon erg vervelend omdat je door wilt en niet de hele tijd op dezelfde plek wilt vechten. Om het nog erger te maken zitten de missies zo in elkaar dat je vaak moet backtracken in een level. Je gaat dus ergens naartoe om vervolgens weer helemaal terug te gaan langs dezelfde weg, waardoor je al die locaties weer opnieuw ziet. Hoewel Afro Samurai in de kern natuurlijk gewoon een hack and slash is, bevat het spel ook een aantal platformelementen. Jammer genoeg is dit onderdeel slecht uitgewerkt en biedt het meer frustratie dan variatie. Het is vaak onduidelijk waar je wel of niet op kunt springen en hier kom je dan pas na 20 keer doodgaan achter. Het spel bepaalt eigenlijk wanneer je mag springen en deze lineaire aanpak is gewoon irritant. Deze onduidelijkheid wordt pas echt tergend bij de boss battles. Helft van de tijd weet je niet eens wat je moet doen en ga je eerst 300 keer dood voordat je snapt hoe je een eindbas moet verslaan. Een ander punt van kritiek is de camera. Zoals wel vaker bij dit soort games is ook hier de camera best opstandig. Het begint al bij het eerste level. Je rent wat rond en overal loop je met je afro tegenaan, omdat het spel dus als default de X-as heeft omgedraaid. Als je dus naar links stuurt met je pookje, gaat de camera naar rechts. Wil je dit veranderen, dan zul je dus helemaal uit je spel moeten en naar het hoofdmenu gaan. Super irritant, maar goed, het is op te lossen. Maar dan kom je er dus achter als je verder speelt dat de camera sowieso een ramp is. Hij blijft haken, kiest rare posities en je raakt dus vrij vaak je oriëntatie kwijt omdat de camera niet mee wil werken. Al met al is Afro Samurai best een aardige game geworden, maar niet meer dan dat. De muziek is tof, de actie is vet en de stijl van de game is echt fantastisch. Alleen is het gewoon niet goed genoeg om het spel interessant te houden.
Na een tijdje heb je alles wel gezien en wordt het gewoon eentonig. Bovendien zitten er elementen in het spel die gewoon echt slecht zijn uitgewerkt. Het platformen, het backtracken, de eindbazen, de irritante camera. Het zijn allemaal van die dingen die gewoon niet werken en ervoor zorgen dat het spel niet goed uit de verf komt. En dat is jammer, want dat had een goede titel kunnen zijn. En dat is het dus niet. Would you break red or instead get the 30-30 scope and put one in the head?